beste maten. Tijdens de jongens gaan we te kaarten. In het weekend houden we een wander in de gaten. Voordat het misgaan. Doe ons mee mee bij houwerij. Ik ben getuige op die trouwerij. En we klussen together aan de verbouwerij van onze huizen. En ja, het betekent, stiest u al verder door. En we reden door de meet met 120 ervoor. In een orde, oorjakkende, open record. Uit 88. We werken in de tijd, together op het tellen. Wat de fluitmans gaat, dan heen wel willen. Wat de baas van ons dacht, dat koe is weinig skillen, daar heen we skate aan. Maar toen was er iets, en dat heen we nooit dacht. Doe is die ziel aan het duivel verkocht, doe weer eens voor me. Ik nooit achter die zak, maar alles verhoren. Roos mij een telefoon, in die nieuwe pakje. Die kiest nooit meer even gewoon mij om een bakje. En dan liest me steeds verder zakje. In een stront. Toen wist inderdaad een hele goede maat. Maar wat er gebeurt met mijn ouder beste kameraad? Mijn kameraad. Doe kist om meer de tering krijgen. Want nou is toen voorman best, maar ik die net meer leien. Mijn kameraad, doe kist om meer de tering krijgen. Doe is die ziel onder dubbel verkocht. Doe moest een extra bankje krijgen. Maar van die nije doe ik zo'n skimmy nog, mijn kameraad. Doe kist om meer de tering krijgen. En ik jij niet nog zo'n season als nooit voorman weer woest. Dat wel het allerlaatste weer was toe aan zoest. Dat is nog beter een krantenweekje erbij doen koest. Van dat bankje extra. De hierst in de tijd altijd een groot woord. Want we maakt joh maar net al te hut. Vleenen en draven, dat had helemaal geen nut. Want daar was warrig van. Maar joh, today, wist u net met te leeuwen? Ze staat eruit van die kantoorke te gaan. Dan komt er even uit om je op te drukken. Dat is net gewoon. Dan zei ze mij dat ik wat harder moet werken. Die kiest nooit meer even met mij naar de merken. Just me net eens meer aan in het kerken. Want dan feels die beter. Maar even zo goed ben dat wel aardig goed hennen. Toch konden dat de ding zou maar rennen. Komt er wel achter waar die echte maat binnen. Had ze wat macht krijgen. Ze gikt in burg, ik net meer te houden. Een ondernemersbedrijf ze mijn huis verbouwen. En mijn broer, die werd getuige dat ik in trouwen. Maar die is er wel bij, ja. De weest inderdaad een hele goede maat. Maar wat is er gebeurd met mijn ouder beste kameraad? Mijn kameraad. Doe kist om meer de tering krijgen. Want nou is toen voorman best, maar ik die net meer leien. Mijn kameraad, doe kist om meer de tering krijgen. Doe is die ziel onder dubbel verkocht. Doe koest een extra bankje krijgen. Maar van die nije doe ik zo'n skimmy nog. Mijn kameraad, doe kist om meer de tering krijgen. Mijn kameraad, doe kist om meer de tering krijgen. En wil nu waarom eens kunnen verhoren kennen. Als ze een beetje status krijgen.